Hallo, daar ben ik weer. Deze keer met nog een keer een beloofde video voor jullie. En ik laat je deze keer zien hoe ik met mijn Xtool M1 Ultra onderzetters maak voor pannen. En ik ben van plan om leren patches te gaan graveren en te gaan snijden en dat vervolgens op een pad te zetten. Dus deze keer laat ik 2 dingetjes zien die ik ga maken. En ik hoop dat je het ook leuk vindt. Kijk maar eens mee. Ik ga beginnen met het graveren van een ontwerp op een onderzetter. Maar niet een kleintje, maar deze grote kurken, jongens. Die zijn 19 centimeter in diameter. En dit is eigenlijk bedoeld voor pannen. Ze zijn super licht in gewicht. En ja, perfect om iets op te zetten natuurlijk. Nou ja, zoals altijd, een laser die heeft allerlei verschillende instellingen. En allerlei verschillende krachtzettingen en zo. Dus die heb ik eerst getest. Daar heb ik natuurlijk uiteraard eentje voor moeten opofferen. Dat wil ik zeggen, van al die vakjes die je hier ziet, zijn allemaal verschillende instellingen in mijn laser qua snelheid en qua vermogen van de laser. Want de ene is natuurlijk te hard en de andere is te zacht. En ik wil een mooie mix hebben dat het toch goed zwart is, wat je kunt zien. Niet afgeeft op je vingers natuurlijk. En niet te dwars erheen gaat, want dat wil ik ook niet. Nou, uiteindelijk denk ik dat ik wel een leuke instelling heb gevonden om hierop in het echt te gaan doen. Daarvoor moet ik even wat software installeren en meewerken. En dat laat ik jullie ook even zien. En daar zit ik weer achter mijn PC. Ik heb 2 ontwerpen gemaakt. Dit is de eerste, Adventure. Lijkt me heel erg leuk om in de camper of caravan te hebben. Want ja, het past een beetje met wat je gaat doen. Ik heb ook helemaal al ingesteld van, ik moet die maat hebben. Ik heb de instellingen goed staan. En mijn tweede ontwerp is wat gepersonaliseerd. Dat kun je hier zien. Dat zijn bloemetjes in een cirkel. En daarin heb ik op dit moment de naam van Nancy staan. Maar dat is de bedoeling dat we dus een variabele kunnen maken straks online op de website. En dan kunnen mensen zelf dus, of jij zelf, kun je een naam in toetsen. En die naam zet ik dan daar neer. En dan heb je echt een gepersonaliseerde onderzetter. Ik ga ze allebei proberen. Ik ben gewoon benieuwd hoe ze eruit komen te zien. Als eerste, wat ik moet doen, is mijn laser in orde maken. Even alles aanzetten en de goede hoogte instellen. Laat ik je even zien. En daar staat dus een van mijn lasers. Dit is de Xtool M1 Ultra. Even eerlijkheidshalve bij zeggen, ik heb hem nog steeds gekregen om jullie te laten zien wat ik ermee doe. Ik vond het een perfecte aanwinst voor in mijn bedrijf. Dus ja, ik heb echt genegen gezegd. En bij deze laat ik jullie dus een filmpje zien van wat ik doe. Komt goed uit, ik had het jullie toch laten zien. Maar goed, ik had beloofd, eerst deze laser goed zetten. Wat ik heb gedaan is de module erin gezet van de laser. Dit is een 20 watt lasermodule. Ja, hallo, het licht gaat ook aan. En ondertussen heb ik de basisplaat eruit gehaald. Ik zal even kijken, deze zit er normaal in. Die heb ik eruit gehaald en daarvoor in de plek heb ik de zogenaamde honeycomb neergelegd. Die is net wat steviger, die biedt wat meer body en die voert ook de rook die eventueel aanstaat beter af door de afzuiging. Nou, in principe is die klaar voor gebruik. Ik moet nu dus nog het product erin leggen, de onderzetter. En ik moet hem gaan markeren, want ik moet natuurlijk wel weten waar ik ergens ga snijden. Dan laat ik je weer even in de software zien. Om dus te kunnen bepalen waar ik precies dit ga graveren. Ja, het is een rond onderwerp. En dit moet natuurlijk wel in het midden mooi rond op die onderzetter zitten natuurlijk. En niet ergens in de hoek of fout. Dus wat we dan gaan doen is, ik ga eerst tegen deze software zeggen, wat ligt er nu in mijn laser? En waar ligt het precies eigenlijk? Hè? Dus dan krijg je een soort markering. Dus ik klik op de knop markeer. En het is deze keer een cirkel. Dus ik kies voor een cirkel te markeren. En het enige wat ik nu hoef te doen is die laser op 3 plekken zetten. Met een paskruis. Om aan te geven, hier zijn we 3 punten. En dan weet hij zelf waar precies dat ding ligt. Kijk maar eens. En hier zie je hem al liggen. Dit wordt de onderzetter. En wat ik nu moet doen is zorgen dat het paskruis wat je ziet, daar heb je hem. Die moet ik op de randen zetten van het product. Zodat hij precies weet, verder dan dat moet het niet gaan. En nu ik ook een plekje heb, dit is een mooie plek vind ik. Druk ik op deze knop. Plekje nummer 1. En dan markeer ik de volgende die hij dus aangaf. Nou zit hier ergens een beetje. Nou, dan zet ik ook weer het uiterste puntje, kijk maar. En dat wordt plek nummer 2. En plek nummer 3. Ja, dat zal hier een beetje zitten. Hè? Zo, ook weer het uiterste puntje. En ik druk op de knop. En nu moet als goed is de software weten waar mijn cirkel ligt en hoe groot die is. En ja hoor, kijk maar, hij heeft die 3 punten, ziet je hier ook staan. En dan zeg je, dan moet dat de cirkel zijn. Nou perfect, dan weet ik
waar ik mijn ontwerp moet hebben, dat moet dus precies binnen die cirkel vallen. Dat klopt niet altijd. En ondertussen heb ik dus het ontwerp in de cirkel gezet, zodat je moet passen. En het enige wat ik nu moet doen is gas erop en laten laseren. Ja, dan gaat hij. Oh, voordat ik het vergeet, ik zal ook even de afzuiging aanzetten, want dit gaat stinken, het is kurk. En dan gaat branden, dus zet ik hier even de afzuiging aan. Die zit hier netjes achter. En dan wordt de rook netjes afgezogen. Nou, daar gaat hij. Hij is ondertussen lekker bezig. En volgens het systeem gaat dit 18 minuten duren. Dus wat ik ga doen is even een bakje koffie pakken. Laat jullie niet alles zien, want dat duurt natuurlijk te lang. Ik denk dat dit wel mooi gaat worden. En terwijl ik moet wachten, kan ik je net zo goed even uitleggen wat ik moet doen. Hè? Want ik ben ook certified influencer en dan moet je dus wat dingetjes melden. Zo heb ik ook netjes bijstaan dit advertenties. Er komt erop neer. Dit is een gesponsorde video, want ik heb die M1 Ultra gewoon gekregen. En daarvoor terug moet ik dus een video maken om jullie dat te zien. Zoals ik al verteld heb, ik zou hem toch wel gekocht hebben, moet ik eerlijk zeggen. Het is zo'n leuke machine. Je kunt er zoveel leuke dingetjes mee. Maar ja, als je dan een aanbieding krijgt van, joh, wil je hem hebben, wil je film maken, dan doe ik dat graag. En ik dacht eerlijk gezegd, misschien is het ook wel leuk voor jullie om te zien. Want zoals ik al zei, ik had toch wel andere video's gemaakt, ook met lezen, want die heb ik nog meer. Ja, dan doe ik het maar over deze natuurlijk. Mocht jij ook interesse hebben in een machine van Xtool, ik heb hier onder in de video-omschrijving heb ik natuurlijk 2 kortingscodes gekregen, want dat hoort er ook bij. En tot bepaalde bedragen dat je iets wil kopen, kun je die kortingscode gebruiken. En dan krijg jij tot wel €400 korting, geloof ik, op een complete set of minder korting als je wat minder koopt. Maar nogmaals, gebruik daarvoor de link hieronder in en gebruik de kortingscode die ik hieronder neerzet. Ik ga even kijken hoe ver die is. En ondertussen is hij klaar en ik heb niet gewacht, ik ben meteen aan de gang gegaan om de volgende ook te maken. Dus ik heb ze allebei klaar en ik ben er best wel trots op. Dit is hem. Nou, dit is super mooi. Deze komt dus gewoon echt online staan, die kunnen gewoon ja, dit is gewoon echt een verkoopbaar product natuurlijk. Super, hè? Mooi. De andere, zal ik even pakken, dat is deze geworden. Ja, die is toch heel persoonlijk, hè? Uiteraard Nancy. Die ga ik ook online zetten. Ik vind hem gewoon echt goed gelukt. Ik ga nog wat meer ontwerpen maken, die wil ik ook online gaan zetten. Maar dit is toch super, hoe mooi wil je het hebben. Goed, op naar de volgende. Wat nu komt zijn petjes. Wat ben ik nou van plan om te gaan doen? Ja, ik heb petjes. Dat zijn deze. Dat zijn die echte trucker caps zeg maar, van vroeger. Die worden steeds verkocht. En dat zijn echt hele goede caps. Daar heb ik een hele hoop ingekocht in heel veel verschillende kleuren en combinaties. En ik heb leer. Dit is echt leer. Ik heb ook patches natuurlijk, maar ik wil het doen met echt leer. Dit zijn gewoon restanten van een leerlooierij. En die sturen mij dit soort patches allemaal op. En die moet ik dus nu gaan bewerken. En gaan graveren en op vorm snijden. En dat is wat ik van plan ben om te gaan doen. En dat wil ik ook jullie laten zien. Dus ik wil uit deze kleur leer, lijkt me namelijk leuk, op dit padje een patch maken van het Rapido logo en op vorm gesneden. Nou, ik ben benieuwd of dat gaat lukken. Kijk maar eens mee hoe ik het doe. Nou, dit is het ontwerp wat ik heb gemaakt. Ik werk zelf altijd met het maken van ontwerpen in CorelDRAW. Daar werken we met het stickerbedrijf ook mee, dus dat vind ik makkelijk. En ik heb wat dingen opgemeten en ik heb een logootje gemaakt. Nou, dit is het Rapido logo. De bedoeling is, ik hoop je kunt zien, dat zwarte, dat wil ik gaan graveren. Dit blauwe stippenlijntje, dat heb ik een speciaal een andere kleur gegeven, zodat ik namelijk straks in het laserprogramma kan zeggen dat je daar iets anders mee moet doen dan graveren. Ik wil dat namelijk dat je alleen maar inkerft, dus dat het streepjes worden, dan lijkt het een stiknaadje te zijn. En dat rode, dat ga ik dan tegen hem zeggen, daar moet je snijden. Dus echt door het leer heen branden. Dus dan krijg ik een logo van Rapido gegraveerd met zo'n randje langs heen. En dan gaat hij langs deze lijnen het leer helemaal op vorm uitsnijden. Dus ik ga hem nu exporteren naar SVG. Dan kan ik hem importeren in het lasersnijprogramma.
En dan gaan we het laser erin leggen. Het leer erin leggen, zo moet ik het zeggen. Nou, dat ziet er bijna hetzelfde uit, maar nu heb ik hem dus wel geïmporteerd in Xtool Creative Studio. Xtool Creative Space heet het geloof ik zelfs. En hier kan ik dus netjes aangeven wat dus iedere kleur moet doen. En dat kun je hier ook terugzien. Ik hoop dat je het kunt zien hier. Hier staat netjes, de rapido moet ik graveren met de lasermodule. De blauwe moet ik, ik hoop dat je het kunt zien, hij is een beetje onwazig. Maar goed, het blauwe moet ik dus scoren met een bepaalde instelling. En de andere deel moet ik snijden met een instelling. Wat ik nu eerst moet gaan doen is van waar op het leer komt dit stukje nou te zitten. Want ja, dat leer is een natuurproduct en dat is nooit vierkant of recht. Of, dat zit allemaal rare hoeken aan. Dus ik ga het eerst even goed in mijn laser leggen en dan laat ik je dat even zien. Nou, eerst leg ik dus het leer er neer. En dat moet vast blijven liggen. Daar heb ik magneetjes voor. Die leg ik hier neer. En dan houd je het een beetje naar beneden toe. Kan natuurlijk ook met plakband, dat je hem vastplakt of dat soort dingetjes. Maar ik vind dit wel lekker, want dit het rekt een beetje zoals je het leert. En dan ga ik gewoon straks hier ergens, en dan blijft het mooi vlak, ga ik hier ergens snijden. En nu komt er iets heel anders. Een keer wat anders zeg maar, want deze laser heeft geen camera. Sommige lasers hebben dat wel. Maar je kunt met een speciale tool, die dus gewoon bij de software zit op je telefoon, kun je een foto maken van wat erin ligt. Er zit een markeerpunt in. En die foto importeer ik dan weer in mijn software. Waardoor ik eigenlijk precies kan zien waar mijn onderwerp ligt in mijn laser. Waar ik dus precies alles op kan positioneren. Dus ik ga even een foto maken. En daar is je dan. Dat is toch helemaal geweldig. Dan neem je die foto over en de maten kloppen. Dus hij pakt echt dit stuk leer. En je ziet ook nog echt mijn clipjes zitten. En dit klopt ook. Precies op die plek ga je nu ook doen. Dus om wat te besparen, pak ik natuurlijk deze op. En die zet ik hier lekker in het hoekje neer. Want ja, daar heb ik geen last van. En dan hou ik nog een heel mooi stuk over. Nou, ga eens kijken wat je gaat doen. De laser is zover. Hij zegt 5 minuten, alles bij elkaar. Dat is graveren en dat kerven en het snijden in één. Ik hoef alleen maar op deze knop te drukken en dan gaat hij. Dus here we go. Hij zal als het goed is nu beginnen met graveren. En met de instelling die ik heb opgegeven voor graveren. En dan gaat hij als het goed is daarna verder met alle andere dingetjes. Nou, ik ga die film natuurlijk weer geen 5 minuten laten duren. Ik kom zo weer bij je terug. En nu denk je vast, hé, dat had je goed gezien. Ik heb er 2 gemaakt. De eerste was instelling niet goed. En ik heb ook iets gedaan wat je niet mocht doen. En dat is namelijk, ik heb hem ingesteld op 1 keer overheen met graveren. En toen heb ik hem eruit gehaald en toen heb ik hem gepoetst. En dat ziet er best leuk uit, maar dan krijg je dus dit. En het Rapido logo in dit geval is het roet eruit. En dat roet zorgt nou juist voor een zwarte aftekening. Wat ik moet doen, ik heb het even opgezocht. Had ik eigenlijk eerder moeten doen misschien wel. Dennis is niet altijd even slim. Is 2 passes. Dus ik heb hem gegraveerd. Na graveren nog een keer. En dan moet je dat roet laten zitten. En dan ziet het er zo uit. Kijk, dan kun je het wel lezen. Dit roet moet natuurlijk wel blijven zitten. Dus wat je dan nog moet doen is, en dat ga ik zo meteen even doen. Blanke lak eroverheen. Matte heb ik. En hele flexibele heb ik ook. Dus ik ga hem eerst even insprayen. Met flexibele blanke lak. Die fixeert dat zwarte. En daardoor blijft deze patch blijft zoals hij zijn moet. Ik vind hem echt goed gelukt. Kun je het zo kunnen zien? En zelfs die kleine details. Het zit er allemaal netjes in. Maar goed. Eerst even lakken. En dan laat ik je zien hoe ik hem op een pad zet. En ondertussen zit de lak op de patch. Die is nu beschermd. Nou, je ziet eigenlijk bijna geen verschil, maar er zit toch een laagje overheen. Die beschermt hem. Ik heb hier
Het petje waar ik hem op wil hebben. Mooi midden. Maat is goed denk ik wel. 9,5 centimeter heb ik deze aangehouden. En deze ga ik vastzetten met speciale leerlijm. Dit is, een mooi woord trouwens. Dit is lijm die bedoeld is dus voor leer met stoffen echt permanent met elkaar te verbinden. Dat moet ik doen met echt leer. Je hebt namelijk ook van die patches. Dat zijn deze. Dat zijn kant-en-klare nepleren patches. Hier kan ik eigenlijk wel heel mooi in graveren. En deze hebben een lijmlaag die geactiveerd wordt bij warmte. En daar heb je dus een pers voor nodig. Ik heb ook zo'n pers hoor, een pettenpers heet dat. En dan graveer je dit, je legt hem erop, perst hem voor 60 seconden goed aan elkaar vast. En dan komt hij ook nooit meer los. Maar dit heeft vaste vormen. En dat vind ik niet mooi, want ik vind dit natuurlijk veel mooier, omdat hij op vorm is. Wat ik nu ga doen, achterkant met lijm voorzien, goed aandrukken op het petje en dan moet je klaar zijn. Je zag het misschien al, dit moet je niet zomaar erop duwen, want dan duw je natuurlijk die cap in. En dus ik heb een speciaal dingetje ervoor, wat dus die pet opvult en dan kan ik wat meer kracht uitoefenen. Nou, dit is dan het resultaat. Het petje met de patch erop. En deze komt echt niet meer los hoor, want dit is echt heel speciaal ervoor gemaakt dat dit altijd blijft zitten. Nou, maatje vind ik goed. Kleur. Ja, vind ik ook leuk eigenlijk. Dus zo maak ik patches op petjes. En daar staat hij dan met zijn pet op en zijn onderzetter. Maar dit is, heb ik even vandaag gemaakt. En dat gaat hartstikke goed met die machine. Ik hoop dat je de film leuk vond. Nou, vond je hem leuk? Duimpje omhoog. En ben je nog niet geabonneerd, abonneer je dan. Dat zit hieronder in de hoek ergens. Dan kun je op het knopje drukken en dan blijf je geabonneerd. Ik ga namelijk ook steeds minder van dit soort video's op Facebook roepen dat we er zijn. Dus dan zou het kunnen zijn dat je mist. En ja, we gaan steeds weer meer met de camper weg. Dus er gaan ook weer steeds meer reisvideo's komen in plaats van alleen maar deze technische video's. Maar goed, dit was hem weer dan. Groetjes, doei!